Het liefde voor Limburg lintje gaat naar Coraal Media en wel naar Mark Hellebrand. Hij is de bedenker van Coraal Media, radio-uitzendingen voor en door mensen met autisme. En wij gaan Mark verrassen. Coraal Media, hier moet het zijn. Even kijken. We zoeken, moet het daar zijn? Ze staan er buiten. Oh, wat gezellig. Wie zijn jullie allemaal? Ik ben de vrouw van Mark. Oh, de vrouw van Mark bent u? Ja. U zit in het complot ook? Nee, eigenlijk niet. U bent de cameraman? Ja. Oké, en wie bent u? Ik ben Sven. Sven. Hey Sven, jij hebt dus de brief geschreven. Ja. Waar is die? Hij is binnen, maar we moeten heel even wachten tot 11 uur. Dan wordt de DJ's omgewisseld. Ja? Kregen we toen net van onze redactie te horen en dan kunnen we naar binnen. Wat zullen we doen? Het zou een beetje brutaal zijn, Sven. Het Ja. kan een beetje brutaal zijn. Ja. Kom maar. Heel de familie mee, hè? Spannend dit, hè? Sven filmt ook. Ja. Oh, we gaan die kant op. Hallo. Oké. Oh. Wat is dat? Ja, we kunnen. Ja. Hallo. Oh, hier staat dit. Kijk hier dan. DJ Kevin zit er al. Wat leuk. Oh, goedemorgen. Ik weet niet of het nieuws afgelopen al is. Wat bent u, Mark? Ja, dat zeggen ze, ja. Oké, Ja. wat goed. Wat bent u aan het doen hier vandaag? Ja, dat is geen idee. Het is maandagochtend en dan werkt hier niks en dan moet je alles herstellen. Camera's vallen van statieven af, die moeten gerepareerd worden. Het is een beetje, ik zei al tegen een van onze collega's, het is een rare dag vandaag. Ja, u bent een beetje de man van Coraal Media, begreep ik. Nou ja, een van de... Nou, Mark, omdat jij altijd heel goed met ons doet omgaan en heel goed tv doet maken met onze hele redactie. En samen zijn we sterk, ook bij het Glazen Huis en overal hebben we besloten om hoe jij met ons doet en hoe jij het hebt opgericht, dat jij wel een lintje verdient van L1. Een lintje van alleen? Ja, dus Oh. Limburgs lintje. het Limburgs lintje. Dus voor jou, Mark, is dit een hele coole ding. Dat is heel eervol. Dankjewel. Ja, ik zie hier een hele hut staat vol. Ik weet niet wat. Dankjewel. Ja, dit is een applausje waard. Een lintje voor Mark. Ja, hartstikke leuk, trots. Dankjewel. Dankjewel. Wij zijn ook trots. Ja, mooi. Maar we doen het allemaal, hè? Ja, we doen het we samen. doen het allemaal. Dus Ja, maar daarom wou we je toch even heel goed bedanken. dankjewel. Hey, ik wil...